jongens en welkom terug bij Eva's blog. Ik ben hier nu bij Mensix Caminade omdat ik me zo erg verveelde thuis. En Wacht eens even. Wat is dat nou weer? Een doos? Het is gewoon een gouden doos. Ik heb echt geen idee wat dit is. Wacht eens even. Misschien is het wel een tijdmachine. Een tijdmachine en dan kan ik door de tijd reizen. Oh, dat zou geweldig zijn. Dan ben ik het eerste meisje dat doet. Oké, jongens, we gaan het proberen. Ik ga erin en jullie gaan met mij mee. Oké, deurtje open. Oeh, naar binnen. Spannend. Wow. Waar ben ik nu weer beland? Wow. Wacht, Isaac Newton? Ben jij dat? Ben jij dat echt? Wow. Wat doe jij hier? Er is een appel over mijn hoofd gevallen. Een appel op je hoofd? Maar dat is toch niet zo bijzonder? Niet bijzonder. Waarom gaat het dan niet naar boven, maar wel beneden? Dat is de zwaartekracht. Dat heb je zelf verzonnen. Zwaartekracht? Ja, zwaartekracht. Wacht, weet je, ga maar mee naar het Chit Chat Café in Mensix Caminade. Dan leg ik je alles uit. Oké. Weet je hoe? Nee. Oké. Kijk, er staat daar een gouden doos. Gaan we daar maar naar binnen. Het is namelijk een tijdmachine. Ik kom van 2020. Een tijdmachine? Ja, een tijdmachine. Ga maar gewoon naar binnen. Oké. Oké, jongens, dus ik ga nu naar 2020. Maar laten we eerst trouwens nog even gaan kijken bij andere tijden. Misschien komen we wel meer bekende mensen tegen. Let's go! Wow, waar ben ik nu weer beland? Wacht, wie ben jij? Vincent van Gogh? Ben je dat nou echt? Waarom gooi je die weg? Weet je hoe lelijk dat is? Meen je dit nou? Nooit goed. Hoezo? Waarom gooi je dat? Wow. Een echte Vincent van Gogh. Waarom gooi je die nou weg? Het is slecht. Zie je hoe slecht het is? Iedereen kan zo tekenen. Geloof me nou maar, in 2020 heb jij de mooiste schilderijen gemaakt en de mooiste museums. En daar staat jouw werk. En zelfs in Mensix Caminade liggen gewoon boeken met informatie over jou. Wat? Serieus? Ja, in 2020. Wacht, ga maar met me mee naar Chit Chat Café. Ga maar naar die doos, dat is een tijdmachine. Dan kan je daar naar binnen. Oké. Dan gaan we samen naar 2020. Ga maar alvast, ik kom eraan. Oké, jongens, dus ik heb nu weer Vincent van Gogh ontmoet. Oh mijn god, Vincent van Gogh. Zo leuk. Oké, laten we dan maar gaan. Wow, waar ben ik nu weer beland? Oh, Nikola Tesla! Oh mijn god, u bent het echt! Jongens, ik zit hier nu naast de persoon die ervoor heeft gezorgd dat jij nu stroom in je huis hebt. Zo cool. Wie bent u? En wat doe jij hier? Oh, sorry, ik heb me natuurlijk niet voorgesteld. Ik ben Eva. Ik kom uit 2020. Ik ben van de toekomst. Interessant. Zo cool. Jij hebt er gewoon voor gezorgd dat ik stroom thuis heb. Zo cool. Ja, ik heb honger. Honger? Ja. Wacht, daar weet ik wel iets op. Ga dus met me mee naar 2020. Dan gaan we bij het Chit Chat Café in Mensix Caminade even wat eten. Ja, hoe? Oh ja, natuurlijk. Met deze tijdmachine die hier staat. Tijdmachine? Ja, een tijdmachine. Ga maar gewoon naar binnen, dan zie je het vanzelf wel. Oké, jongens, weer iemand in de pocket. Laten we kijken of we nog meer mensen tegenkomen. Let's go! Wow, wat is dit voor plek? Dit ziet er cool uit. Oh my god, jongens, ik zit hier nu dus gewoon met Albert Einstein. Zo cool. Hoe ben je hier gekomen? Wie ben jij en hoe ken je mij? Oh, sorry, tuurlijk. Ik ben Eva, ik kom uit 2020. Ik ben net door de tijd gereisd met een echte tijdmachine. Door de tijd reizen? Dat kan niet. Je moet wat sneller dan licht gaan. Het kan wel, geloof mij nou maar. Weet je, ik bewijs het je. Ja? Zie je die gouden doos daar? Dat is een tijdmachine. Ga Oké. daar maar in zitten en dan breng ik jou naar 2020. Oké. Oké, jongens, ik ga dus nu met Albert Einstein naar 2020. Laten we zien hoe dit gaat. Let's go! Wow, waar ben ik nu weer beland? Wow, jongens, ik zit hier gewoon naast Shirley Jackson. Zij heeft de technologie bedacht van een moderne telefoon. Hoe cool is dat? Is dat een camera? Nee, dit is geen camera. Dit is een moderne telefoon. Daar kan je mee vloggen en YouTube kijken en nog veel meer. YouTube? Oh ja, dat ken je natuurlijk niet. Ja, komt uit 1960. Nou, weet je wat? Ik laat je het allemaal wel zien. Ga maar naar de tijdmachine. Die staat hier om de hoek. Tijdmachine?
Oh, ja, tuurlijk. Een tijdmachine. Ja, kijk maar gewoon om de hoek, dan zie je het wel. Ga maar in die gouden doos zitten die daar staat. Oké, jongens, ik heb dus weer een beroemd persoon ontmoet. Zo leuk. Ik laat zien wie we verder nog tegenkomen. Oké, jongens, en ik ben weer thuis. Lukt het? Ja. Dit is dus 2020. Cool, hè? En toen waren ze met z'n allen bij elkaar. Iedereen uit een verschillende tijd. Hoe cool is dat? Gewoon door een tijdmachine. Nou, jongens, dit was een zware dag. Dit leek wel... Het was 1 dag, maar het leek wel een jaar. Maar, ik ga naar huis. Wacht, de tijdmachine, die laat ik hier lekker staan. Zodat ze ook weer naar huis kunnen. Want, hey, iedereen moet wel terug naar zijn eigen tijd. Oké, ik ga naar huis, jongens. Doei!